In de vorige aflevering hebben we de mengtrap gemaakt, eenvoudig met 4 diodes en een trifilair gewikkeld trafootje. En er moet natuurlijk ook het signaal van een VFO in, een variabele frequentieoscillator. Dat is op verschillende manieren op te wekken. Zelf gebruik ik een VXO, dus een kristal die een beetje van frequentie hier getrokken wordt, waarmee het signaal wordt opgewekt. Voor de 20 meter band is dat echter een te groot gebied om te bestrijken, dus daar heb je echt wel een VFO nodig of iets digitaals om dat op te wekken. In dit oorspronkelijke schema wordt gebruik gemaakt van een VFO die bestaat uit een transistor met frequentiebepalende onderdelen hier en zelfs een fijnafstemming door middel van een zenerdiode. Deze zenerdiode wordt gebruikt als varicap-diode. Dus deze potmeter kan op het front worden geplaatst, waardoor als hier met deze afstemcondensator wordt afgestemd ook nog een soort fijnregeling mogelijk is. Het oscillatorsignaal gaat vervolgens een buffer in, weer een emittervolger, die lijkt erg veel op de schakeling die we eerder hebben gezien bij de local oscillator. En dat signaal gaat hier een versterkertrapje in, waarvan de collector aangesloten is op een van de trifilaire wikkelingen van de mengtrap. Dan zie je ook dat hier een wat langer draadje tussen is getekend. Dat is niet geheel toevallig. Die oscillator die moet echt wel een beetje gescheiden worden gehouden van de rest van de schakelingen. Dus bijvoorbeeld een apart kastje, hoogfrequent dicht, temperaturen wat stabieler. Dan bijvoorbeeld met een coaxkabeltje naar deze T7. Dit schakelingetje is trouwens weer een halve biamp eigenlijk, waarbij wel deze weerstand duidelijk een andere waarde heeft. De schakeling wordt gebruikt tijdens zenden en ontvangen, dus de 12 volt blijft er gewoon de hele tijd op. Komt ook de stabiliteit ten goede, want ja, hoe instabieler dit signaal is, hoe instabieler het uiteindelijke signaal is. Nou, hoe ziet dat eruit? Ik heb zo'n dingetje gebouwd. Nogmaals, ik gebruikte zelf een VXO voor een andere band. Op een stukje PVC-pijp. Een flinke spoel gemaakt. De trimmer voor het frequentiebereik af te stemmen. En dit is de afstemcondensator. Ik heb hier dan het deel met de zenerdiode niet bijgebouwd. Maar dit is even ter illustratie van hoe het eruit kan zien. Dus de VFO, dat blijkt toch een kritisch onderdeel te zijn. Hoe weet je dat hij op frequentie staat? Als je een ontvanger hebt is dat mooi, kan je het daarmee terugluisteren. Een frequentieteller is natuurlijk mogelijk. Maar het blijft toch lastig om dat helemaal goed en stabiel te krijgen. Nou, dat lijkt me weer voldoende uitdaging voor deze week. En dan wens ik jullie succes en dan zie ik jullie graag bij de volgende stap, want dat signaal uit de mengtrap moeten we natuurlijk weer gaan versterken. Abonneer op mijn kanaal.